We hebben hier de kleinbloemige basterd wederik. Een van de stuk of wat soorten basterd wederik die erg nauw verwant zijn. Waarbij je moet kijken naar de vorm van de stempel. Middenin dat vierdelige roze bloemetje. Er zit wat wittigs in, meeldraden en een stempel. En die kan verschillen natuurlijk. En dan hebben we ook nog de stengel en de bladeren. De bladeren zijn in dit geval zittend. Geen bladsteel. En de stengel is duidelijk wat rood aangelopen. En dat is niet zo heel kenmerkend, maar vooral ook flink behaard. En dat geeft aan dat we hier te maken hebben met de kleinbloemige basterd wederik. Nog een exemplaar. Geeft allemaal van die zaden die zich door de wind laten verspreiden. Tot ziens maar weer.